like precious kids. Welcome like precious kids. Welcome like precious kids. Welcome like precious kids. Hi precious kids. Welkom bij onze online service. Ik ben zo blij dat je er weer bent. En we gaan natuurlijk vandaag weer iets nieuws leren van het woord van God. Wie is er klaar voor om iets nieuws te leren? Zeg yay! Als jij diegene bent. Oké? Okay? Wie is er klaar voor om iets nieuws te leren? 1, 2, 3. Goed zo. Ik ben zo blij dat jij zo vurig bent voor de Heer Jezus. Amen. Amen. Nou, voordat we gaan beginnen, laten we samen gaan bidden. Laten we onze ogen sluiten. Laten we concentreren. Laten we bidden in geloof. Want er is kracht wanneer wij bidden. Amen. Kom, laten we samen gaan bidden. En voor alle kinderen, alle precious kids die al in de tongentaal of in de taal van de geest kunnen bidden. Kom, laten we dit samen blijven oefenen. Want er is kracht wanneer we dit doen. Oké? Laten we samen gaan bidden. Heere, dank u wel, Vader, dat wij weer bij elkaar mogen zijn vandaag om uw woord te horen en dat uw Heilige Geest ons ook nieuwe dingen zal leren. Dank u wel voor onze geestelijke ouders, voor onze pastors, Heere, Pastor Victor en Pastora Vivi. Zegen hen en maak hen ook 100% gezond, net als het thema van deze maand. En wilt u hen ook nog meer salven, Heere? Dat ze ons nog meer kunnen leiden. In de naam van Jezus bidden we. Amen. Amen. Nou, als jullie het nog goed kunnen herinneren, hebben wij de afgelopen weken steeds over een verhaal of een getuigenis uit de Bijbel. En dat gaat over de vrouw die, wie weet nog hoeveel jaar ze ziek was. Dat klopt. 12 jaar lang was zij ziek. Ze had bloeding. Maar toen heeft ze over de Heer Jezus gehoord en ze bleef niet stil. Nee, ze zocht naar hem. Ze ging naar hem toe. Want ze zei tegen haarzelf, als ik hem alleen maar aanraak, dan zal ik zeker genezen worden. En het klopt, want er staat in de Bijbel dat zij inderdaad genezen was. Dat staat dus in Markus hoofdstuk 5, wat ik al een paar keer met jullie samen heb gelezen. Vandaag willen we 2 nieuwe dingen leren over wat deze vrouw had gedaan. Dus in Markus 5, en ik gebruik de basisbijbel, in vers 25 begint het verhaal. Maar waar we nu naar willen kijken is vooral vers 27. En dat is dat ze zei, nu ze had gehoord wat er over Jezus werd verteld, baande ze zich een weg tussen al die mensen door en raakte van achteren zijn kleren aan. En daarna dat ze zei, ik hoef alleen maar zijn kleren aan te raken om genezen te worden. Nou, daar staat dus dat deze vrouw niet stil bleef. En wat betekent dit? Vandaag gaan we leren dat wij in dit leven een keuze kunnen maken. Ja, de Heere Jezus laat ons kiezen. Deze vrouw, toen ze hoorde over Jezus, maakte ze de keuze om niet stil te blijven. Nee, ze maakte de keuze om ten eerste op te staan. Om een weg te banen tussen al die mensen. Dus ze ging naar hem toe. Ze bleef niet zitten. Ze bleef niet alleen maar huilen en verdrietig omdat ze zo lang ziek was. Nee, ze stond op uit haar situatie. Misschien heb je al heel lang voor iets gebeden. Misschien voor genezing in jouw lichaam. Misschien voor genezing in jouw hart. Misschien heb je nog pijn in jouw hart. Misschien heeft iemand jou heel veel verdriet gedaan. En misschien bid je al zo lang dat je genezen wordt. Maar je hebt het nog niet gezien. Je hebt het nog niet gevoeld. Maar vandaag wil ik jou zeggen. Ik wil jou bemoedigen. Ik wil jou enthousiast maken. Om net als deze vrouw niet stil te blijven. Niet verdrietig te blijven. Maar om op te staan. Oké? Okay? Om op te staan. En naar Jezus toe te gaan. Dus het eerste is dat wij niet bedroefd of verdrietig te hoeven blijven in onze situatie. Nee, wij kunnen kiezen vandaag om op te staan uit onze situatie. En ten tweede, net als wat deze vrouw ook deed, ze stond niet alleen op, nee, ze ging naar Jezus toe. Want dat is de juiste keuze. Amen? Geloof jij dat ook? Om naar Jezus toe te gaan, dat dat de beste keuze is? Waarom? Want Jezus is jouw redder. Zelfs wanneer niemand jou kan helpen, kan de Heere Jezus jou wel helpen. Dus, ten eerste leren we van deze vrouw om, als we bidden voor iets, als we genezing vragen of een wonder,
Blijf niet verdrietig als je het nog niet hebt gezien, maar sta op. En ten tweede, ga naar de redder. Dat is de Heere Jezus Christus. Want hij zou jou helpen. Dat is de allerbeste keuze dat jij kan nemen. En vandaag wil ik ook zeggen voor alle Precious Kids die nog nooit de Heere Jezus hebben aangenomen als hun redder en hun verlosser. Als jij Heere Jezus nog nooit hebt uitgenodigd in jouw hart, wil ik jou uitnodigen om vandaag de keuze te maken. Want de Heere Jezus geeft jou een keuze om voor hem te kiezen. Hij heeft al voor jou gekozen, want hij houdt van jou. Hij gaf zelfs zijn leven voor jou. Maar vandaag is het ook aan jou, als jij dat nog nooit hebt gedaan, om de keuze te maken om Jezus uit te nodigen in jouw hart. En als jij diegene bent die zegt, ja, Gigi Joy, ik wil vandaag de Heere Jezus uitnodigen in mijn hart, is een heel makkelijk lied wat ik samen met jou wil gaan zingen. Als dit jouw gebed is, als dit jouw verlangen is, als jij dit ook wil, dat Jezus in jouw hart komt en dat hij jouw redder is. En het liedje gaat zo. Kom in mijn hart, kom in mijn hart, kom nu in mijn hart, Heer Jezus, kom nu vandaag, kom in mijn hart, kom nu in mijn hart, Heere Jezus. Als jij diegene bent die dat vandaag tegen de Heer wil zeggen, wil ik je uitnodigen om nu jouw handen op te heffen. Om te zeggen, Heere, hier ben ik. En dan zal ik samen met jou dit lied gaan zingen als gebed om Jezus uit te nodigen in jouw hart. Als jij diegene bent, kom, laten we samen onze handen opheffen. Kom in mijn hart, kom in mijn hart, kom nu in mijn hart, Heer Jezus. Kom nu vandaag, kom in mijn hart, kom nu in mijn hart, Heer Jezus. Amen. Voor alle Precious Kids die samen met mij dit lied als gebed naar de Heer hebben gezongen. Voor alle Precious Kids die net hun handen hebben opgestoken. Gefeliciteerd. Jezus is vanaf vandaag jouw redder, jouw verlosser en jouw Heer. En jij zal ook het eeuwig leven krijgen. En jij bent kind van God. Je bent geliefd door de Allerhoogste God. Allerliefste Vader. En als jij vandaag inderdaad Jezus hebt uitgenodigd in jouw hart, wil ik je vragen om het tegen je ouders te vertellen. Papa, mama, ik heb Jezus uitgenodigd in mijn hart. En ik geloof dat zij heel blij zullen zijn met jouw keuze. En nu, voordat we gaan afsluiten, voordat ik jullie volgende week weer zie, wil ik je uitnodigen. Uitnodigen, denk je? Ja, vandaag om 1 uur wil ik jullie allemaal, Precious Kids, van 3 tot en met 6 jaar, uitnodigen bij onze Jitsi Meeting. Yay! En dan kunnen we samen gaan sharen. Misschien wil je iets aan mij vragen. Misschien wil je iets aan mij vertellen. Misschien vind je iets moeilijk. Dat kunnen we allemaal gaan sharen bij onze Jitsi Meeting om 1 uur. Dus ik wil vragen aan alle papa's en mama's om jullie kinderen te helpen om samen te komen bij de Jitsi Meeting. Tot volgende week en God zegen. Doei Precious Kids! Welkom bij Precious Kids. Welkom bij Precious Kids.